Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Vandaag gaan we weer eens een bezoekje brengen aan Loes van Zwaantjeshof. Die hebben een aantal jaren achtereen al heel veel buimbio's gekocht. Ook via het IKL in Standhouding Kleine Landschap. En dan gaan we vandaag eens bij Loes kijken hoe het allemaal geplant heeft en wat de bedoeling is, wat het ermee gaat doen. Hé, maar de meneer daar met die Shabbenheim en bij die Sjarska, dat kennen we ook. En een goeie dag. Hallo. Nou, ja, wat een verrassing. Ja, de best op locatie. Ja, ik ben op locatie inderdaad, bij Zwaantjeshof. Dus ik, ja, en op de gekste plekken komen ze de hoveniers tegen wat ik ken. Ja, we zijn nog op de gekste plekken bezig. Ja, ja. Hier woont de moeder van degene wat die Zwaantjeshof heeft. En die vrouw die houdt hier gezond. We hebben ontzettend veel werk altijd en ze hield ontzettend van bloemen. Ja. Dus we hebben eigenlijk de beslissing genomen om het gezond gans te halen. Ja. En met houtsnippers spijtjes te maken en dan een bloemenzee te gaan creëren. Dus ook voor de imker aan de overkant inderdaad, voor de bloemetjes en de bijtjes. Absoluut. Ja, heel mooi. Ik denk dat dat ook tegenwoordig steeds meer gaat gebeuren, dat die grindtuintjes wel een beetje zijn aan het weggaan. Ja. En ik denk dat dat goed is, want ja, ook wie de bijen, het zijn toch voorname beestjes. En het geeft weer een beetje kleur aan het leven. Ja, mooi. Goh, dus, nou, maar ik zie niet, dat ze nog heel goed te doen. Ja, loop wortels wat ze erin te halen bus. Ja, we proberen het zo zuiver als mogelijk te maken dat mevrouw dadelijk ook leuk kunt werken. Ja. Dat mijn tupje de tuin in kunt gaan en ze even lekker kunt hovenieren. Nou. Dus dat is gewoon lekker genieten, zeggen ze dan. Zeker. Huh? Nou, dan wens ik je heel veel succes hier met het werk wat nog te doen is. Ja. Het weer is met de vogeltjes fluiten. Oh, we zitten in een prachtige omgeving hier, dus wat dat betreft is het prima. Nou. Goeiedag Loes, hallo. Hoi. Hoi. Nou, ja, dan komen we jou eens bezoeken vandaag. Wat leuk. Ja, we waren 2 jaar geleden bij jullie. Ja, en toen werden we al geïnterviewd door de ploeg. Klopt. En toen was de vraag of jullie een keer bij ons mochten komen. Nou, vandaag leuk. Is het dan zover? Ja, natuurlijk. We zijn heel benieuwd waar ook die bomen geplant zijn geworden. Ja. En natuurlijk jouw verhaal over wat eigenlijk het doel is wat jullie hier aan het doen zijn. Ja, zeker. Ja, nou, mooi. Hartstikke leuk. Ja. We staan hier bij Zwaantjeshof, zorgboerderij Zwaantjeshof. Ja. En wij hebben een dagbesteding voor mensen met een hulpvraag. En dat is heel divers. Dus er komen hier allerlei mensen die hier gewoon een leuke dag willen hebben en die nuttig bezig willen zijn met de juiste begeleiding. Dus we hebben heel veel verschillende activiteiten en dingen te doen. Dierverzorging, maar dus ook groen. Ja, en daar hoort dus ook het stukje fruitbomen bij. Ja. Dus we waren heel blij met de actie, want we wilden graag ook de oude boomgaard een beetje in ere herstellen. En dat hebben we zo gedaan. Nou, ik zie, jullie hebben ze prachtig geplant. Ze zijn allemaal aangegaan. Ja. Fijn in de bloei geweest al deels. Sommigen staan nog in de bloei. Ja, dus nu is het tijd voor bestuiving. Ja, nou en daar hebben we dus ook wat actie op ondernomen. Omdat we kregen natuurlijk al die fruitboompjes. Ja. En toen misten we eigenlijk nog een onderdeel en dat was het bestuiven, de bijen. Ja. Dus ik ben op zoek gegaan naar een imker en via ben ik aan een imker gekomen die ook nog interesse had om de bijen hier neer te zetten. Ja. Dus ja, dat is helemaal, het plaatje is af. Ja, heel mooi. Ja. Nou, het plaatje is nog niet helemaal af trouwens. Nee. Er komt nog wat, er is nog wat ontwikkeling met de bijen en daar hadden we het net over. Dus we willen eigenlijk nog naar voren toe een stukje doorkijk maken met een bord van de bijenoase, dat je vanaf de weg door kan kijken. En dat we daarvoor waren we aan het denken om daar een soort bloemen, insectenweide te maken. Ja. En daar had ik jouw advies nog een keer over nodig. Dat kan zeker, Loes. Hè? Ja, want daar ben jij van. Ja. Van de bloemen. Van de bloemen en de plantjes. Ja, en hij is van de bijen. Nou, ja, ik ben Harold en ik ben de imker hier. Ik heb hier, zoals je kunt zien, ik heb er 6 bijenvolken staan. En ik ben hobby-imker. En de bijen staan hier vooral voor de bestuiving. Ze zorgen voor extra fruit. De bijen die halen
nectar, stuifmeel. Het stuifmeel gebruiken ze voor de jonge bijen en de nectar, daar maken ze honing van. En ik slinger 2 keer per jaar de honing en dat doen we samen met de zorgboerderij, met de cliënten. En om daar maken we een leuke middag van meestal Jullie in de betrekken ze workshop. erbij, Loes. Ja. Mooi. Dus Ja. het is echt een win-win situatie. Heel mooi. Ja. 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 Heel mooi. Nou, misschien dat ze er meer over kunnen vertellen nog. Over het hele proces en ook waarom de bijen zo belangrijk zijn in het hele wereldplaatje. Ja, we kunnen even dichterbij gewoon. Hè. Ja. Als er geen bijen zijn, dan zijn we er ook niet meer. Hè? Nee, en dat is tegenwoordig Dus, is er gelukkig heel veel aandacht ook voor de biodiversiteit. En nou ja, goed, een heel groot gedeelte van onze gewassen die werden ook bestoven door de bijen. Ja. Ons voedsel is er voor een heel groot gedeelte gewoon dankzij de bijen. Ja. En niet alleen de bijen, maar ook andere insecten die bestuiven, zal ik maar zeggen. En wat ze nu doen, gazeert ze eigenlijk af en aan vliegen. Ze komen nu eigenlijk continu terug met stuifmeel voor de jonge bijen of met nectar. Okay. En nou ja, de nectar die geven ze weer aan andere bijen die in de kast zitten en die maken uiteindelijk, die slaan dat op in de raten. En dat wordt uiteindelijk wordt dat honing. Ja. En ja, dat is eigenlijk een continu komen en gaan, zeg maar, hè, van de bijen. En inderdaad het bestuiven van boom van de tot boom. bomen. Dat gebeurt natuurlijk ook door de bijen. Ja, en door de bijen ja. zijn er straks ook extra veel vruchten. Ja. Heel mooi. Goh, wie zijn die dingen eigenlijk van binnen uit? Die zijn van buiten al zo mooi gekleurd allemaal. En die bijtjes die zoomen er heerlijk omheen. Ja. Maar... Ja, wat ze zuus, dus als we bijvoorbeeld hier de eerste kast pakken, nou ja, ze zijn allemaal identiek, hè. Ja. Maar die zuus 3 bakken en in iedere bak zitten 11 raampjes, zal ik maar zeggen. Dat zijn raampjes van was. En de bijen hebben er 6-kantige cellen van gemaakt. En in de onderste bak en dat regelt de natuur in wezen, dat regelen ze zelf, daar slaan ze het stuifmeel op. In de middelste bak daar zit de koningin met het broed, daar zitten de eitjes en de larven. En de jonge bijen, zal ik maar zeggen. En in de bovenste bak daar wordt de nectar opgeslagen en dat wordt honing. En zo'n bijenvolk dat bestaat voornamelijk uit werksters, dat zijn de vrouwelijke bijen. Zoals wij, Loes. Ja, als jullie. Ja. Ja. En die werksters die werken bij wijze van spreken dag en nacht. En die zorgen dus voor het verwerken van de nectar, van het water, van het stuifmeel. En de koningin, die 1 keer naar leven kunt die eigenlijk boeten als jonge koningin, als jonge onbevruchte koningin. Dan gaat hij op bruidsvlucht. Dan wordt hij bevrucht door een aantal darren, dat zijn de mannelijke bijen. En dan gaat ze terug de kas in en dan gaat ze eikens leggen. En zo'n koningin die kent tot 1000, 1500 eikens per dag kan die leggen. Per dag? Ja, en dat is een continu proces. Een bij leeft gemiddeld 6 weken. Dus op het moment dat een bij doodgaat, is er ook. Er werden wel andere geboren. Dat is een cyclus die eigenlijk continu doorgaat. En is er een bepaalde periode in het jaar, Harold, dat dat ook gebeurt? Of is het meerdere keren per jaar dat het... Het bijenseizoen loopt zo'n beetje van maart, april tot september. Het komt nu dadelijk op zijn hoogtepunt, zal ik maar zeggen. Ja. Dan zit er ook wel, dan kan het zijn dat er tot 40.000 bijen in zo'n kast zitten. Ja, dat zijn dan voornamelijk werksters. Misschien een aantal honderden darren en 1 koningin. En tegen de winter dan krimpt het volk weer. En dan, dan gaan ze met de honing die ze hebben gemaakt, een gedeelte laat ik zitten. En daar overbruggen ze de winter met. Dat is hun voedsel, zal ik maar zeggen. En dan komen ze ook niet uit de kas? Nee. Als de temperatuur zakt, beneden een bepaalde temperatuur komen ze ook niet uit de kast. Dan blijven ze, En dan zorgen ze voor de warmtehuishoudingen in de bijenkast. En wat belangrijk is dat ze dan voldoende voedsel hebben. Moet je zeggen, wie blijven ze dan? Ja? Wie houden ze zichzelf in leven dan? Ja, bijen vormen dan een tros, ze zitten als het ware bij elkaar. En de bovenste bijen die lopen rond, die zorgen voor de temperatuur, die reguleren de temperatuur. En ze wisselen zich ook af, maar ze zijn er wel heel kwetsbaar, want ze hangen eigenlijk bij elkaar. En op het moment dat dan zo'n kas zou omkiepen, of een moes zou de kas in gaan, dan zijn de bijen, die kunnen zich heel goed weren, die steken dan ook. Maar in zo'n winterperiode zijn ze natuurlijk heel erg kwetsbaar.
En Loes, en dan zou jij hier dus een bloemenperk willen gaan aanleggen ook. Ja. Om juist nog meer voeding te vinden voor de bijen. En Precies. inderdaad je meer vruchten kan krijgen ook hier. Precies. Ja. Nou, het was inderdaad het plan om hiervoor naar de weg toe. We willen zo'n bord heb je met bijenoase erop. Hè? Hier is een bijenoase. En dan was het ons idee inderdaad om die omheining door te trekken tot aan de straatkant eigenlijk. En daar dan een inrichting te maken die wel zorgt voor een voldoende doorkijk naar de bijenkasten, zodat je die wel ziet. Ja. Maar waar ook inderdaad gewoon bepaalde bloemensoorten staan die juist voor insecten en bijen heel aantrekkelijk zijn. Ja. Dus misschien kun jij mij daar een beetje over adviseren. Dus het moet laag blijven, maar wel bloeien. Daar is inderdaad een heel groot assortiment ook in, ook steeds meer. Er zijn steeds meerdere soorten planten die inderdaad gekweekt worden voor bijen, speciaal voor bijen. Ja. Zelfs hortensia's, wat voor bijen zijn. Ja, vlinderstruiken kent iedereen, buddleia's. Ja, precies. Uiteraard ook zaadjes. Ja. Ja, die kun je ook dan weer via het IKL kun je die verkrijgen. Oké. Maar goed, dan kunnen we een keer bij ons eens een rondje door de kwekerij doen. Lijkt me heel Ja. erg leuk. Prima. Ja, Goed. En dan heb je dus ook in verschillende seizoenen dat er verschillende bloeiers Ja, zijn. dus dat je eigenlijk vanaf maart tot en met september heb jij een volledige bloeiperiode dan. Nou, fantastisch. En kleuren. Dat lijkt me heel erg leuk. Goed. Ja, Oké. gaan we doen. Dat is weer een afspraak. Leuk. Vanaf Zwaantjeshof in de middle of Berkelia voor dit een nieuwe aflevering van Aanpoten. Tot de volgende keer en Loes, bedankt. Graag gedaan. Ook bedankt. Tot de volgende Tot keer. de volgende keer. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.